Bij de kantine liet je de wat oudere vrijwilligers het wat rustiger rond te doen. Wielst verderop de jonge Rijn nog volop in het spier is. Zij bouwen zo op het eg en zonder bouwtekening een hele grote square. En die square past weer prima in het dorp uit 1920 dat de komende dagen uit de groen stampt wordt. De jongere generaties binnen dit keer heel goed voor het wurgen, maar dat gie je net vanzelf. Ja, eigenlijk ben wij 6 jaar in, wie er eigenlijk helemaal nog geen jeugd. En 6 jaar in ben wij de jeugdcommissie begonnen. En destijds is eigenlijk, is dat enorm groeid. Wij hebben een hele grote jonge rij nou erbij, omdat wij, ik denk, voor hun organiseren. En dan automatisch meldt de jeugd zich spontaan. Dus ik denk dat we hier nog zo'n 20 man om hebben en die ons nog hebben. Vanzelfs weten de andere vrijwilligers meer hoe de tijd dat het hier omgaat. Ze hebben zelfs nog mensen kent die in dit soort van hoezen wen. Maar de jongeren jekt zelfs ik wat ta aan het Flyelfeest. Wat de jeugd doet, dat is ik weer interessant voor de rest van de jeugd om te zien. Dus wat dat betreft voor het feest is het heel belangrijk, denk ik. We hebben natuurlijk heel veel oudere mensen erbij. Maar dat moet in de jaren natuurlijk wat groeien. En uiteindelijk moeten wij het wel weer oernemen natuurlijk. Dus het is zeker belangrijk. En gelukkig werk je alle leeftijden hier geer, want dit hele grote terrein maakt sneeuwtjes dwan als een groot Iepenloftmuseum. En dan maakt het vol staan met attracties en mensen.